Maar nu is de nije opslag klaar. In Lawaai op tocht komen de band naar haar nije squallen aan de ijsbaan wij. Als alle 298 band opsteld stenen op het plein, kan het nije gebouw hier draafd worden. Van eerste idee ont realisatie had maar liefst 9 jaar worden. Wat er nou liek wel stiert is uniek. In het multifunctionele squalgebouw zitten verschillende werksoorten bij elkaar. We hebben ervoor gekozen dat daar de kinderopvang maar de kinderopvang zit. En de peuterspeelzaal, de basisscholen, dat ben wij. En Simon Vestdijk vakgezet onderwijs. En dat is nij. En dat zit net zo volle. Van mem Mona Hoekstra-Klooster verhoorde er een protte. Ze moest haar 3 band naar 3 verschillende squallen brengen en helje. En dat nam Dijs nogal wat tijd. Ongeveer een kwartier. Snel heen en weer rijden van verschillende gebouwen. Kwartier, 20 minuten ongeveer. Maar ja, wel iedere dag. Tussen de middag en aan het eind van de middag weer ophalen. Ja, en natuurlijk tussen de middag weer naar school brengen. Dus ja, dat is wel een behoorlijke taak erbij. Dat is nu 5 jaar geleden. Dus 5 jaar ben ik aan het heen en weer rijden. Ja. 4 jaar lang alle dagen zo'n logistieke operatie. Dat valt net af. Nee, maar weet je, het is een leuke school, dus dan heb ik het er wel voor over. Van Lietse Pop, mooi pubers, alles zit nou bij elkaar in één gebouw. Hoe mogelijke negatieve effecten maakt het squaldirecteur Oenema en liep wel eens geen zorgen. Ik denk dat het effect echt wel wijzen kan dat juist de oudere band voorzichtig binnen met de liedjes. En de liedjes, de kleuters zitten dichtst daarbij. En nou, ik geloof in elk geval dat het wel klaar komt en de situatie dat een keer fout gaat, corrigeren wij. Mevrouw Hoekstra-Klooster is blij, want zij houdt nou 10 uur. Dat zou wel even wennen zijn en ja, ik denk dat het gewoon heerlijk is. Ik ga er echt van genieten, dat gevlieg niet meer. Ja. Je hoort 10 uur. Ja, dat denk ik wel. Ik moest ook een hobby zoeken.